Hey, goedemorgen allemaal deze zondagmorgen. Nou, hiernaast zie je mijn zoon Hugo staan. Die was in het begin van mijn YouTube-carrière altijd de cameraman. Die maakte de films. Maar de laatste tijd kan dat niet meer. En waarom kan dat eigenlijk niet meer, Hugo? Nou, ik woon nu een tijdje in Bologna, in Italië. Ik studeer daar en ik zit daar ook op kamers. En dat betekent dus ook dat ik zelf moet gaan koken. Dat betekent dus ook dat ik een hoop Italiaanse gerechten heb leren maken. Waaronder een risotto die we vandaag gaan maken. En dat ga ik jullie laten zien. Ja, het wordt een risotto met pompoen en salie. En wat gaat er meer door? Parmezaanse kaas en kastanje champignonnetjes. Volgens mij is het hartstikke lekker. Ik heb al eens eerder zelf een risotto gemaakt. Ik was er zelf nooit zo erg enthousiast over. Maar ja, Hugo heeft, zoals hij zegt, lekker Italiaans leren koken daar. Hij zit er nou een tijdje. Dus ik ben benieuwd. En nou, ik denk dat het hartstikke lekker is. Laten we maar gauw gaan beginnen. Dan zien we het zo. Andiamo iniziare! Zie! We gaan dus met Hugo een pompoen risotto maken. Ik heb hier nog 2 pompoenen. Die komen uit mijn moestuin. Maar ja, dat zijn een beetje kleine maatjes. Dus jij hebt straks genoeg aan 1 gewone grote fles pompoen. Of 600 gram pompoenblokjes. Ja, je kan ook gewoon van die diepvriesblokjes kopen in de supermarkt. Ik ben helemaal snel klaar. Je hoeft het allemaal niet te schillen en te portioneren. En het is wel een recept voor 4 personen, dus als je voor 2 personen wil koken, dan doe je gewoon de helft. Verwarm eerst de oven voor op 200 graden. Oké, we beginnen met het schillen van deze pompoen. En deze. Die moet eerst in blokjes gesneden worden en waarom we dat eerst doen is omdat hij een tijdje in de oven moet. En terwijl die dan aan het bakken is, kan je beginnen met de risotto maken. Zo, nou ik zal eerst even de pompoen snijden en schillen. Hugo had vorige keer gewoon heel makkelijk pompoenblokjes gekocht. En dat kan ik me wel voorstellen, want dat is veel makkelijker natuurlijk. Nou, zo'n pompoen, daar kan je eerst de achterkant en de voorkant even vanaf snijden. Dan snij ik hem vaak even zo helemaal door de helft. En dan kan je makkelijk die schil zo eraf halen. Je hoeft niet bij flespompoenen niet per se die schil eraf te halen. Die is wel eetbaar, maar ik vind het vaak toch een beetje stug. Dus ik haal het altijd wel eraf. Zo, pak even een bakplaat met een bakpapiertje. Dan kan je die pompoenstukjes opleggen. En dan gaan we die pompoenen dan in blokjes van ongeveer een centimeter snijden. Oh, Hugo zegt het moet ietsje dikker. Maar dit soort blokjes denk ik, Hugo? Ja, ik mag wel wat dikker. Oh, ze mogen wat groter. Ja, blokjes van 2 bij 2 centimeter ongeveer. Ja. Zo, gooi je dat op de bakplaat. Ja. Dan het onderste stuk pompoen, dat is altijd het stuk met de zaden erin. Die snij ik altijd eerst even zo door de helft. En dan kan je zo makkelijk die zaden eruit halen. Nou, niet zo heel veel vruchtvlees over hoor. Zo, snij die stukjes die je dan overhoudt ook nog even in stukken. En wat gaan we nu doen, Hugo? Ja, wat we dan doen is we ritsen een takje rozemarijn af. Dat je al die nootjes los hebt. En die hakken we even in stukjes. En dat kunnen we een beetje over de pompoen verspreiden. Ja, de pompoen die op de bakplaat ligt, hè? Ja. Zo, en hetzelfde doen we met salie. Daar doen we gewoon, ja, hoeveel zullen we doen? 4 blaadjes? 4 blaadjes salie? Ja, want het heeft wel een sterke smaak, hè? Ja. Maar het is op zich wel lekker in het recept. En een klein blaadje erbij. Zo. Want ik vind salie zoveel lekker. Oh, wil je zelf een iets mildere smaak daarin dan, ja, dan doe je 3. Ja. Dan doe je er wat minder. Salie en rozemarijn komen wel veel in Italië voor. In principe een warm land. Maar het zijn winterharde kruiden. En die kan je gewoon in de tuin zetten. We hebben dit ook net in de tuin geplukt. En dat groeit de hele winter door. Zo, dat is ook wel weer goed. En dat kunnen we ook weer een beetje overheen verspreiden. Doen we een beetje olijfolie eroverheen. En dat kun je een beetje verspreiden dan, vervolgens. Gewoon met je Gewoon handen, met je handen, denk ik. ja. Met je handen doe je een beetje alles een beetje door elkaar halen.
Daar doen we wat peper en zout overheen. Ik vind peper zelf wel lekker, dus daar doe ik een ruime hoeveelheid overheen. Oké, en dan zetten we de bakplaat in de oven. En dat dan denk ik voor 20 minuten of zo. Oké, en dan snippen we een ei. Het mag best wel vrij grove blokjes zijn. En dan gieten we een scheutje olijfolie. Ja, met olijfolie moet je altijd een beetje oppassen. Als je dat te heet verhit, dan kan de olijfolie gaan verbranden en zelfs de schadelijke stoffen afscheiden. Ui in de pan. Dan gaan we 300 gram rijst gebruiken. Ik gebruik arborio rijst, dat is speciaal rijst voor risotto. Deze zak heb ik in Italië gekocht, maar arborio rijst kun je ook gewoon bij elke supermarkt in Nederland kopen. Zo, en dan gooien we de rijst bij de uien. En dan kan het een beetje doorgemixt worden en dan laten we het voor 3 minuutjes stoven tot de rijstkorrels misschien een klein beetje glazig worden. En daarna gieten we een scheut droog witte wijn mee, om een beetje op te blussen. Oké, als je nu kijkt beginnen die rijstkorrels een klein beetje glazig te worden. Wat je dan doet, dan moet deze blijven staan. Wat je dan doet, is gewoon lekker een scheut van die droge witte wijn erbij gooien. Zo. Om een beetje op te blussen. Dat het lekker ruiken. Dat je die wijn niet wat koken. Wat je vervolgens dan doet is, we hebben een pannetje met bouillon gekookt. Zodra die dan weer een beetje droog begint te worden, dan doe je een schepje bouillon bij enzovoort. Zoals ik net zei, we doen gewoon schepje voor schepje bouillon erbij. En dan wacht je tot de bouillon in de rijst getrokken en dan doe je weer een nieuw schepje erbij. Je moet goed door blijven roeren, want anders koekt het een beetje aan. Dus het is wel een recept waar je de hele tijd mee bezig bent. Ja. En waarbij je dus bij moet blijven tot het klaar is. Ja. Zo, kastanje champignonnetjes. Die ga ik even in stukjes snijden. En die champignons die hoef je alleen maar met een keukenpapiertje schoon te maken. Dat je die aarde er een beetje afhaalt. Want als je het in water gaat wassen, dan gaat het ook water opnemen. Die champignons zuigen zich gewoon vol. En ja, dan krijg je gewoon veel te waterige champignons. Dat is niet lekker. Dus die champignons, ja, die snij ik zo eventjes in kwarten. Zoals dit. Niet te fijne blokjes of zo. Of van die schijfjes. Vind ik in een ander pannetje een scheutje olijfolie. Ook niet te heet, zoals we net al zeiden. En dan gaan we hier even die champignonnetjes in bakken. Nou, we doen pompoenblokjes uit de oven. Pakken de helft. En die gaan we pureren. Zodat je gewoon een papje van pompoen hebt. Je gaat gewoon even lekker op zijn Nederlands prakken. Ja. Een prakje maken. Alsof je hier gekookte aardappels hebt. Nou, die pompoen die voegen we pas toe als de risotto bijna gaar is. Dus ik zet het nu nog even terug in de oven. Die nog steeds warm is natuurlijk. Ik heb de oven uitgezet. Maar die blijft even warm. Zal ik wat kaas raspen? Ja. Oké. Ja, 100 gram parmezaanse kaas gewas. 100 gram parmezaanse kaas of grana padano. Dat is ook hartstikke lekker. Het is meestal een stuk van 200 gram wat je koopt in de supermarkt. Dus de helft hiervan kan je even raspen. Die arborio rijst, dat is zoals al gezegd is speciaal voor risotto. En die heeft ook een beetje een ronde vorm. Dat is heel anders dan basmati rijst bijvoorbeeld. En daardoor kan die veel meer vocht opnemen als een normale rijstkorrel. En daardoor wordt het ook zo lekker smeuig altijd. Zo, dan ga ik vast nog even met de garnering beginnen. Ik ga wat walnootjes roosteren. En dan als je walnoten of pekannoten roostert in een pan, dan ja, dat verrijkt gewoon ook
enorm de smaak. Dan krijg je echt zo'n roostersmaak. Ja, dat is gewoon hartstikke lekker. Schud af en toe dat pannetje even een beetje om. Dat die walnoten ook aan de andere kant geroosterd worden. Nou, je ziet gewoon de structuur van die rijst hier veranderen. Hè? Ja. En het neemt ook in volume toe natuurlijk, omdat die rijst steeds meer bouillon in zich opneemt. Oké, nu begint echt wel die risotto structuur te hebben. Lekker dik. Ziet er mooi papperig uit dit. Ja. En de korrels die worden gewoon lekker zacht. Lijkt wel rijstpap, hè? Ja. En zo willen we het hebben. Ja. Nou, zo te zien is die risotto bijna klaar. Ja, Dan is het tijd voor de pompoen om erbij te gooien? die mogen bij. En daarna gooien we er ook gelijk de champignons en de geraspte parmezaanse kaas mee. Ja, oké. Zo, de pompoenpuree gooien we erin. En die blokjes, daar wachten we nog even mee. Die laten we nog liggen. Dat is straks voor de garnering. En dat roeren we er. Dus ik die pompoen zeker nog even terug in de oven, dat het even warm blijft. Ja. Oké, dan gieten we de kaas erbij. We smelten de kazen. En het meeste van de champignons. We laten een paar champignon dingetjes over. Want dat is straks ook lekker erbovenop. Ja, en natuurlijk hartstikke mooi voor de foto straks. Precies. En dan roeren we alles even door tot het één mix is van alles door elkaar. Ja, en dat die kaas lekker gesmolten is. Nou, alleen een finishing touch nog. Ja, als laatste gieten we nog een klontje boter bij. Dat laten we even wegsmelten en dan is die klaar. Ja, want het maakt het extra romig dan. Ja, dan krijg je een beetje een romige smaak erin. Nou, volgens mij zijn we klaar om te serveren. Ja, klopt. Pak even mooi die bord ervoor. Zo, dan pakken we een schepje van die risotto. Zo. En die scheppen we in het midden van het bord op. Blokjes. Die leg ik gewoon zo bovenop. Wat walnoten, die ook gewoon lekker een beetje crunch geven in het recept. Champignonnetjes. En een blaadje basilicum erin. Nou, wat leuk joh. En dan is die klaar. Heerlijk. Nou, dan is de risotto klaar. Ik vind het zelf een super eenvoudig recept om te maken. Je moet wel even in de keuken staan ervoor. Maar dan heb je wel echt een super lekker recept wat mij betreft. En ik hoop dat het jou ook bevalt. Nou Dus ik ben heel benieuwd. Ik ben inderdaad heel erg benieuwd, Hugo. Eet alleen met een lepel. En dan, Ja. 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 Dit is zo super lekker, jongen. Die smaken die erin zitten, dus die bouillon is helemaal opgenomen door die rijst. Die is lekker zacht, die korrel. Heerlijk. Super lekker gerecht, joh. Goed gekeurd deze bundel. Ja, het is goed gekeurd. En een lekker vegetarisch receptje. Ik zal deze ook in de vegetarische playlist zetten. Want dit is ook weer typisch zo'n gerecht waarbij je echt geen vlees mist. Nou ja, je weet het. Intussen kunnen ze me ook in Italië vinden. Ja. René in de keuken in Italië. En La Cucina, denk ik. Nella Cucina. Nella Cucina. Nou ja, en je weet het misschien. Het receptje kun je terugvinden op travelandfoodblog.nl. Kun je het recept nog eens even op je gemak doorlezen. Geef een duimpje omhoog en een reactie onder deze video als je het zelf hebt gemaakt. Ik ben heel benieuwd wat jij ervan vindt. Ik ook. Ja. En ja, je moet net als Hugo zijn vrienden, moet je natuurlijk op mijn kanaal abonneren. Want ik maak elke week een nieuwe video. Lekker hè? Misschien nog wel beter dan andere keren. Ja, maar oh. Echt goed, echt goed. Zo zie je maar. Hij is nog beter dan toen in Italië zelf. Nou, hey, ik zie je volgende keer. Tot volgende week. Bye. Arrivederci. Ciao.